De grote landbouwmachines er is van heel dichtbij bekend of ontdekken wat er alweer in de gigantische skorm van een bouwboer bart. Dat koejoert. Bij tal van bouwboeren stienen de skworredwarren iepen in het ramp van de wieken van de ikkerbouw. Nou, wij zullen niet die mooie grote trekkers even zien laten. Want dat vind ik wel interessant. Bouwboer Gerlof Jensma vindt het wichtig om met zijn bedrijf positief voor de dij te komen. Want net Elsenien is altijd wies, maar die mega skworren in het land. We proberen de akkerbouw natuurlijk een beetje te promoten. En zodat iedereen een goede indruk krijgt van akkerbouw hier in Noord-Nederland. Ja, je moet je bedrijf ook eens even zien laten. Ze verwacht zoet een paar 100 bezoekers. Maar wat de boer eens nog volle meer in de besnijing houdt als een iependij, is vanzelfs het waar. Ja, het klimaat wordt er echt aan. De laatste 10 jaar heeft het al veel meer te maken met de extreme stortbuien. En gelukkig de laatste paar weken ontspringen wij er daar. Het waar wordt de laatste jaren heel tijd extremer en grilliger. En daar wordt toch de bouwboeren bot op inspelen. Het land wordt heel bol uit, zodat het water goed wegkomen kan. En een goede drainage. En de machines die moeten allemaal up-to-date wezen, zodat als je oogsten kennen, dat je er ook bij bent.